Wat leuk dat jullie er allemaal zijn. Hebben jullie er een beetje zin in? Ja! Goed zo. En wel speciaal, hè, dit jaar. Want normaal gesproken staan we natuurlijk altijd aan de haven. En dan roepen we met z'n allen heel hard Sinterklaas. Ja! Net zo lang totdat we de boot zien komen. Maar ja, nou, dit jaar kunnen we niet in de haven. Want ze zijn de haven aan het verbouwen. Dus staan we hier met z'n allen op het dorpsplein. Maar ja, we moeten dus kijken, hoe gaat Sinterklaas hier komen? Want hier door de straat kan natuurlijk geen boot. Hoe denken jullie dat Sinterklaas gaat komen dit jaar? Oh, ik zie daar al een kindje. Die heeft een idee. Die ga ik het eens even vragen. Wat denk jij? Met een step! Met een step! Wat denken jullie, kindjes? Komt Sinterklaas met een step? Nee! Nee, we denken niet met een step. Hier is ook een kindje met een idee. Met de vliegtuig? Met een vliegtuig? Ja, misschien ja. Maar zou die hier kunnen landen met een vliegtuig? Dat weet ik niet, hoor. Even kijken, hier is ook een meisje, die heeft ook een idee. Op Ozensnel. Wat zei je? Op Ozensnel. Op Ozensnel. Oh, hij kan natuurlijk met het paard komen. Ja, dat is ook een heel goed idee. Eens even kijken, hoor. Maar ja, hij kan natuurlijk op verschillende manieren komen. Met een step, met een vliegtuig, op het paard. Met een auto, hoor ik hier ook heel goed. Maar hoe weet Sinterklaas nou waar die naartoe moet komen? Met zijn step, of met zijn paard, of met zijn auto. Zullen we anders met z'n allen even een liedje zingen? Dan hoort hij dat we hier staan. En misschien dat hij dan weet dat hij hier naartoe moet komen. Zullen we met z'n allen Sinterklaas Kapoentje zingen? Ja, kennen jullie die allemaal? Nou, dan gaan we dat doen. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank je Sinterklaasje. Nou, dit was al heel goed, maar ik denk... Goedemiddag allemaal, hartelijk welkom. Vandaag is een bijzondere dag. En u vraagt natuurlijk af, wat doet die mevrouw nou bij die bus? Nou, dat zal ik u vertellen. Normaal gesproken komt Sint altijd met de boot aan... Maar dit jaar niet en ik ga zo aan de Sint vragen waarom dat is. Nou, we hebben hem allemaal al een keer in de lucht gezien. We hebben hem op zee gezien en hij gaat nu ook ter land met deze mooie bus. Tot zometeen. Ja, waar zijn jullie? Jullie zijn? Pieter. Echt een roetveeg, Pieter. En hoe heet jij? Lidie. Zeg het nog eens. Lidie. Lidie. En? Finna. En weet je wat ik zo gek vind? Jullie hebben een lege zak bij je. Waarom heb jij zo'n lege zak bij je? Omdat ze nog moeten komen. Wie moet er dan nog komen? Sinterklaas en de Pieter. Ja, Sinterklaas en de Pieter die komen. Maar heb jij mij nog niet verteld waarom dat jij zo'n lege zak bij je hebt? Nou, daar krijgen we dan iets lekkers in. Jij kon een Sinterklaas liedje zingen volgens mij. Jij mag eerst vertellen wie je bent. Mohammed. En Mohammed, die kent een Sinterklaas liedje. Welk liedje ken jij dan? Sinterklaas Kapoentje. En als je nou daar in de camera, kun je dat dan ook zingen? Nee. Jawel joh, ik heb jou net horen zingen, dat kan nou toch ook? Hij komt op YouTube. Weet je, ik doe lekker mee. Sinterklaas Kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank je Sinterklaasje. Ik wil het doen. En jij wil ook. Welk liedje ga jij zingen dan? Sinterklaasje Bonnen. Sinterklaasje, bonnen, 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 gooi wat in mijn lichtonde, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. En Mohammed, op welke school zit jij hier in Terheide? Ja, kindercentrum jij. En zit je daar al heel lang? Of woon je al... Jij zit al 4 jaar in Terheide. En ben jij in Terheide geboren of kom jij van ver weg? Ver weg. Waar kom je dan eigenlijk vandaan? Syrië! Uit Syrië, dat is heel ver weg. Mag ik ook zingen? Jij mag ook zingen. Nou, weet je, welk liedje ga jij doen? En jij bent de zus van hem? Ja. En hoe heet jij? Malak. Hey, ik vroeg het aan je zus, niet aan jou. Ja, toch? Zeg eens, hoe heet je? Malak. Dat is een hele mooie naam. En welk liedje ga je zingen? Zie de maan schijnt door de... En dat is een heel mooi liedje. Nou, ik ben benieuwd. Ik geef jou de microfoon zo. Zie de maan schijnt door de bomen, makker staat er wild geraad. Het heerlijk avondje is gekomen, het avondje van Sinterklaas. Vol verwachting klopt ons hart, wie de krijgt
de richting tot ons hart. Wie de... Nou, ik vind het heel knap als je uit Syrië komt en dan hier al zo met Sinterklaas die mooie liedjes zingt. Sinterklaasje, bonne, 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 gooi wat in mijn lege, lege tonnen, gooi wat in mijn laasje, dank je Sinterklaasje. Nou, dat was wel hard genoeg, denk ik, want ik denk wel dat hij ons zo wel kan horen. En hebben jullie ook afgelopen week naar het Sinterklaasjournaal gekeken? Ja? Het was wel weer spannend, hè, dit jaar. Want het boek van Sinterklaas was kwijt. En daarnaast waren ook nog zijn kleren in brand gevlogen. En is het uiteindelijk wel allemaal goed gekomen, of niet? Ja! Jawel? Ik weet wat er gebeurd is met het boek. Wat is er gebeurd met het boek dan? De bieten hebben een nieuw boek gemaakt. En ze een leeg boek gevonden en daar gaan ze alle namen inschrijven. En hoe weten we nou zeker dat alle namen van alle kindjes in te rijden in het boek zijn gekomen? Weet jij dat? Op Sinterklaasjournaal.nl. Oh, dus op Sinterklaasjournaal.nl, daar kon je dan je naam invullen. Oh, maar dan zal het wel goed gekomen zijn, denk ik. Dag Sinterklaas. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik geef u even een hand. Oh, nou dankjewel. Ja, ja, wat fijn dat u... Leuk. Wat fijn dat u er bent. Ja, ik denk van nou, laten we ook eens te rijden aandoen, hè. Dat hoort erbij elk jaar. Ja, maar ik begrijp en ik zie ook dat u met de bus gaat. Kunt u mij uitleggen hoe dat komt? Ja. Er is een probleem met de dijken. De dijken die moeten verhoogd worden. En daarom moeten wij, kunnen wij dus niet aankomen in de haven van te rijden. Nee, en u heeft al een keer, ik zei het net al in de introductie, bent al een keer met het vliegtuig gekomen. U bent over de zee gekomen en nu gaat u ter land in een hele mooie dubbeldekker. Ja, ik denk laten we eens een keer iets anders doen dan wat we alles gedaan hebben. En zo'n mooie dubbeldekker, ja, dat geeft ook wel een heel leuke entourage natuurlijk. Ja, zeker. En ik zie dat u goede kleren aan heeft. Het was nog even spannend, hè, of dat allemaal zou lukken op de boot. Ja, helaas, mijn beste kleding is inderdaad verbrand, maar gelukkig heb ik deze nog. Ja, en ik zie ook, en daar ben ik heel blij om, dat u ook het grote boek bij u heeft. Ja, nee, dat hebben mijn pieten echt goed gedaan. Die hebben tijdens de intocht, toen wij nog richting Nederland aan het varen waren, hebben zij het boek opnieuw ingevuld. Ja. En daardoor heb ik nu toch mijn boek. Ja, en die heeft Trappedoelie vast. Jazeker. En ik zei net al een beetje, ik ben heel erg zenuwachtig, want ik weet niet of ik ook in het grote boek sta. En als dat niet zo is, bent u dan boos op mij? Nee, zeker niet. Maar je kan toch altijd nog op het Sinterklaasjournaal, op de website van het Sinterklaasjournaal, kun je je naam erop zetten. En dan komt het sowieso in het boek. Als je denkt dat je er niet in staat. Maar je hebt afgelopen jaren toch ook cadeautjes gekregen. Ja, ik heb wel cadeautjes gekregen. Nou, dan sta je er zeker in. Ja, jawel, oh, gelukkig. Jawel. Oh, gelukkig. En Trappedoelie, was dat veel werk? Het was heel veel werk, mevrouw. En wat vindt u van de kinderen uit Ter Heiden, Sinterklaas? Ja, maar de kinderen in Ter Heiden, die zijn altijd zo lief. Ik kom hier altijd heel erg graag. Ja, dat zijn echt hele leuke kinderen. Ja, net zoals in heel Nederland overigens, hè. Nou, Sinterklaas, ja. Goede reis dan maar. Ja, dankjewel. En voorzichtig in de bus. We gaan zeker even lekker in de bus kijken. Okay. Nou, tot zo. Tot zo. Tot zo. Hoe heet jij? Aleitja. En op wie staan we te wachten? Sinterklaas. En heb jij zin in Sinterklaas vieren? En wat vind je nou zo leuk aan Sinterklaas? Want we krijgen cadeautjes. Ja, de bier vindt dat niet, hè, de cadeautjes. Zo! Vertel eens, wat heb jij gemaakt? Ik heb Sinterklaas en de Pieten gemaakt. Ja, ik zie hier 1, 2 Pieten en Sinterklaas. Met een grote glimlach. Ja. Nou, net zo'n glimlach als dat jij hebt, denk ik. Ja. Ja, wij zingen nog even. Kom maar even naar beneden. Kunnen we als Sigins komt de stoomboot zingen of is dat gek als hij niet met de stoomboot komt? Sigins komt de helikopter. Ja. Oh, dat kunnen we misschien met z'n allen zingen. Sigins komt de helikopter zingen we dan, oké? Sigins komt de helikopter uit Spanje weer aan.
Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe hup op zijn paardje, het zet op en neer. Ja, ik hoor van wimpels al heen en alweer. Ik hoor van zie je een helikopter? Zie je hem? Jij hoor? Hij vliegt weer weg. Ik hoor wel iets, maar... Maar ik zie hem niet, hoor. Met z'n allen, ik nog een keer heel hard Sinterklaas roepen. Misschien dat hij dan weet dat hij hier moet zijn. Ja. Ik tel aan drie, oké? 1, 2, 3. Sinterklaas! Heb jij je schoenen al gezet? Nee. Ben je dat vergeten? Nee, want wij wisten nog niet toen... toen we dat een schoen mocht kunnen kwamen al zetten. En heb jij je schoen gezet vanmorgen? Ja. En zat er wat in? Ja. Vertel eens, wat zat erin? Een Goede Piet knuffel. Daar komt hij weer aan, hoor. Ja, ik zie hem niet, hoor. Ik hoor hem wel, maar ik zie hem niet. Is dat niet ook een liedje? Ik hoor hem wel, maar ik zie hem niet. Lieve Piet, wie ben je niet? Ik hoor je wel, maar ik zie je niet. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Waren er mooie tekeningen van de kinderen in de schoentjes? Ja, altijd. Ik sta hier van versteld van hoeveel mooie tekeningen ik allemaal krijg. Dat geeft me lekker allemaal Sinterklaas. Ja, prachtig hoor. Echt prachtig. Sinterklaas? Ja, zeker. Ik ben toch echt wel zenuwachtig hoor. Waarom bent u zenuwachtig? Dat is nergens voor nodig. Ja, maar toch wel een beetje. Aan de andere kant denk ik, ja, u bent een goed heilig man. Jazeker, dat ben ik. En dat betekent... Maar waar ben je zo zenuwachtig voor? Nou, dat ik toch wel stout ben geweest. Ja, maar... Dat moet dan in mijn grote boek staan. En wat heb je gedaan dan, dat je zo stout bent geweest? Heel veel gesnoept. Heel veel gesnoept, ja. Ja, dan denk ik dat we nog wel wat pepernoten voor je hebben. En af en toe ook wel ruzie gemaakt. Suikervrije. Nee, toch. Ja. Nee, dat houdt... Maar heb je het ook weer goed gemaakt? Ik heb het ook weer goed gemaakt, al kost het me wel heel veel moeite. Ja, maar dan staat dat ook in mijn grote boek. Oké. Want ik wil echt wel mijn leven beter hoor, Sinterklaas. Ja, nee, maar ik denk dat dat allemaal wel goed komt. Ja, want u, ook als kinderen wel eens een keer elkaar plagen en ze maken het weer goed, dan is het oké, hè, Sinterklaas? Ja, zeker. En ik kan u vertellen, in mijn grote boek heb ik al gezien, er zijn dit jaar geen stoute kinderen. Oh, wat fijn zeg. Ja. Wat fijn. Daar zouden grote mensen ook wat van kunnen leren, hè? Ja, zeker. Ja, ik moet even houden dat ik ook even hier wat zwaaien. Nee, je moet zeker zwaaien. Okay. Dat scheelde niks. Misschien als alle kindjes even helpen, als alle kindjes even zwaaien. Ja, en nee, die wil misschien dat hij ons wel ziet. Sinterklaas roepen. En dan tel ik tot drie en dan roepen we nog een keer Sinterklaas, oké? 1, 2, 3, Sinterklaas! Sinterklaas, zie je hier staan? Ja, ik zie hem nog niet. Daar! Volgens mij hoor ik de harmonie of zo. Ja! Dat kan er niet aan. Ik zie daar ook al allemaal mensen zwaaien. Volgens mij gebeurt er daar achter iets. Wat? Mooie bus! Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank je Sinterklaasje.
schellen. Zo. Hallo. Dag Sinterklaas. Welkom meneer de burgemeester. Welkom. Hallo meneer de burgemeester. Welkom, welkom. Ja Sinterklaas, ik ben ontzettend blij dat u er bent. Want het was even spannend of het allemaal ging lukken en zeker hier de haven. Ja. Hè? Maar u heeft gelukkig ander vervoer gevonden om toch hier naar ter heide te kunnen komen. Ja, en kijk eens hoeveel jongens en meisjes, papa's en mama's, opa's en oma's, ik heb ze allemaal gezien dat er hier speciaal voor u zijn gekomen. Schitterend, schitterend. Ik vind het geweldig. Jawel. Oh, kijk. Hallootjes allemaal. Hallootjes. En ja, oh kijk, een mooie stoel. Is die van mij? Ja, we hebben hem helemaal opgepoetst, Sinterklaas. Nou, dank u. Meneer de burgemeester, ik dank u voor de hele mooie woorden. Ja, ik wens u een heel mooie tijd hier in Nederland. Het is begint een beetje Hollands weer te worden. Ja. Maar dat mag de pret niet drukken. En ik wens alle kinderen hier een hele mooie dag toe. En nogmaals welkom in te rijden. Nou, dankjewel. En dank voor uw komst voor deze ontvangst. Geweldig hoor. Dankjewel. Dankjewel meneer de burgemeester. Dankjewel meneer burgemeester. En vergeet u ook niet uw schoen te zetten. Zeker, zeker. Ja, oké. Okay. Dankjewel meneer de burgemeester. Geef meneer de burgemeester even applaus. Ja. Applaus voor de burgemeester. Papa's en mama's en daar in dat gebouw allemaal opa's en oma's. Hallo. Hallootjes. Ja. Nou, kijk. Dankjewel, meneer Wouter.